Ja. Ik vind het heel fijn. Maar voordat wij met deze bediening beginnen, wil ik jou even Ja. Waarschijnlijk heeft u via allerlei kanalen het wel vernomen, maar we wilden op dit moment ook met u delen het verdrietige bericht dat zuster Natasja Timmer afgelopen dinsdag is overleden. Zij was 2 jaar ziek en zij heeft in haar ziek zijn zoveel moed en nog steeds betrokkenheid bij alles wat er gebeurde en zoveel optimisme getoond. En ja, ze heeft jaren op het dienstencentrum gewerkt, dus echt een nauwe collega. Zij was de persoonlijk secretaris van broeder Wiegman en van zuster Zieren en broeder Van der Wal. En zij was ook een zuster in de gemeenschap Baren, waar wij volgen. Dus het is ook gewoon, je houdt van elkaar, hè? Mhm. En na een ziekte. En we zijn haar zo dankbaar voor haar liefde die zij voor velen om zich heen had en voelde en toonde. En voor haar rotsvaste geloof in ons gedachtegoed en ons genootschap. En laten we elkaar in al dat verdriet dan dichtbij zijn, vooral voor haar man, kinderen en dierbare naasten. En dan willen we ook een moment stil zijn en daarna zal het koor zingen. Blijf dicht bij de liefde. Ja. En als het u mogelijk is, wilt u daar dan bij blijven staan.
Dank u wel. Neem plaats. Mooi. Ik zou graag eerst beginnen met een deel van de weekbrief voor te lezen. We hebben besloten om dat even op te splitsen, dus dan weet u dat. Ja? Wauw, wat een veelzijdigheid. Geliefd mens, ik begin de dag heel bewust met een moment voor mezelf. Ik maak contact met mijn lichaam en met mijn binnenwereld. Hoe voel ik mij? Is er iets in mij dat aandacht vraagt? Dit ritueel helpt me om de dag bewust en verbonden met mezelf te beginnen. Als laatste schud ik een stapel kaartjes met inspirerende teksten en pak de bovenste. Vandaag lees ik diversiteit. Diversiteit staat: de wereld zou saai zijn als we allemaal hetzelfde zijn. Wees blij dat je uniek bent. Je bent speciaal en geliefd. Zo is het, denk ik in de eerste instantie. Als ik de tekst nogmaals lees en beter tot me door laat dringen, realiseer ik me dat er ook een andere kant is. We willen allemaal uniek en bijzonder zijn. Maar geaccepteerd en geliefd weten binnen een groep is net zo sterke levensbehoefte. Deze twee behoeftes staan nogal eens op gespannen voet met elkaar. We willen graag onszelf zijn, maar passen ons ook aan vanuit het verlangen om geaccepteerd te worden. Daar is niets mis mee, zolang het maar niet ten koste gaat van wie we ten diepste zijn. Want dan raak je iets wezenlijks kwijt. Namelijk jezelf. De volstrekt unieke persoon die je bent. We zijn allemaal anders. Dat vind ik vaak een zegen, maar als de verschillen erg groot en zichtbaar zijn, ben ik minder enthousiast. Nog spannender wordt het als ik zelf last van heb. Als de buren hun garagedeur in turquoise schilderen. Past in mijn ogen niet in ons straatbeeld. Ik hou van kleurig, maar dit is echt lelijk. In het atelier ontmoet ik Noah. Noah kan ik niet plaatsen in het hokje man of vrouw. Iedere keer als ik haar, of misschien is het hem, zie, voel ik me ongemakkelijk. Omdat ik niet durf te vragen, omzeil ik het door vaag en algemeen te blijven. Maar dat voelt ook niet goed. Als de meneer die ons huis schildert mij geen hand geeft vanuit geloofsovertuiging, voelt dat ongemakkelijk. Als hij me tijdens de koffie uitlegt waarom, begrijp ik het beter. Toch loop ik ook een beetje op mijn tenen. Een spontane aanreiking kan dan zeker niet. En kunnen mijn korte broek en blote armen dan wel? Ja. Boven de weekbrief staat: wauw, wat een veelzijdigheid. En als ik dan kijk, zoals afgelopen, we zijn net in Noorwegen geweest. Als we daar samen in ons camperbusje rondrijden, dan denk ik ook: wauw, wat een veelzijdigheid. Een zee, fjorden, meren, van die ruige bergen, heerlijk. Bomen, bossen, allemaal. En dan kan je daar zo van genieten. En op het moment dat ik even in Oslo zat ik even op een muurtje, omdat ik wachten moest. En dan lopen er zoveel mensen langs. En vooral in zo'n wereldstad, hè. Heb je dat? En dan zie je zoveel diversiteit en dan denk ik: oh, wat leuk, want dat kleurt een stad. En dan kan ik daar heel erg van genieten. Maar ja, hoe is het verder als het gaat over diversiteit?
Als het dichterbij komt, hoe is het dan? Dan is het wel anders. Want u heeft het plaatje gezien met die vogeltjes en er hangt één op zijn kop. Ik ben het vogeltje wat op zijn kop hangt. Ja, ik heb me altijd anders gevoeld. En dan kijk je anders. En wat het is, als je je altijd anders voelt, dan heb je ook het gevoel dat je soms de wereld niet begrijpt. Vooral in de eerste jaren dat ik jong was, wat ouder was, eigenlijk een beetje tot mijn 30ste geloof ik. Ik ben een laatbloeier namelijk, dan weet u dat. En dan denk ik begrijp het niet allemaal. Ik miste soms de verbinding. Ik miste daardoor soms ook het echte contact. Omdat ik de dingen van een ander perspectief bekijk. Omdat ik het anders zie. Maar dat heb je niet door. Ik tenminste niet. Ik dacht wat ik zie, wat ik denk, dat ziet iedereen en dat denkt iedereen. En zo is het, hè, toch? En toch voelt dat ongemak waar we over hebben. En voor mij, ik heb ook zo'n druk hoofd. Misschien zijn er meer die dat herkennen. Dat alles heel snel gaat. Dat ik altijd iets wil doen en gepland heb, maar onderweg altijd van alles doe, maar niet zo altijd wat ik gepland heb. En ik ben heel goed geweest in dubbele afspraken maken. Ja, maar dat voelde ook niet fijn. Want je moet altijd iemand teleurstellen. En dan kom je bij dat gevoel, dat vind je niet fijn. Want als je die ander teleur moet stellen, dan ben je misschien ook bang dat die ander je niet meer leuk vindt. En niet meer aardig vindt. Maar je doet het niet expres. En zo worstel ik ook nog altijd met tijd. Het is wel beter geworden. Vanmorgen heb ik heel erg gedacht, hoe laat moet ik opstaan? Hoe laat moet ik ongeveer dan weg? Want de hond moest nog even naar ouders. Weet je, om te zorgen dat ik hier in ieder geval op de tijd ben die ik graag wil zijn. En dat klinkt allemaal heel gek en u herkent mij misschien. Maar voor mij is het de story of my life, want iedere keer weer. En wat ik vaak ook vervelend vind, en heb ik nog, dat ik wel aan mensen denk, dat ik aan verjaardagen denk, dat ik denk, daar wil ik attent op zijn. En dan denk ik 's morgens, oh ja, niet vergeten hè. En dan kom ik de jarigen tegen. Dan vergeet ik het. Maar dat vind ik niet leuk. Want het lijkt net of ik de aandacht niet heb. Het lijkt net of ik dus niet geïnteresseerd ben. Het lijkt net, maar dat is het dus niet. Nou, ik moet zeggen, ik ben heel dankbaar met die digitale wereld. Vooral de smartphone. Dat hebben ze vast voor mij bedacht. Want daar zet ik nu alles in de agenda. En als er me wat te binnen schiet, denk ik in mijn agenda. En als het belangrijk is, zet ik minstens een uur van tevoren een signaaltje. Het enige probleem is wel, er gaan allemaal geluidjes en ik weet eigenlijk niet welk geluidje erbij hoort. Maar ik weet wel dat ik kijken moet. Want met die agenda kreeg ik vaak een tip. Dan zeiden mensen, nou dan leg je op de keukentafel zo'n agenda neer. En dan schrijf je daarin. Maar als jouw hoofd niet bedenkt om erin te kijken, ja, maar dat snapt niet iedereen. Dat je dat niet kan bedenken. Dus nou, die telefoon helpt mij. En dat is zo heerlijk. Dat je toch, ook met verjaardagen, dat ik daar voor mijn gevoel, daar toch dat kan laten zien wat ik zo graag wil laten zien. En waarom vertel ik dit nou? Omdat ik dat vogeltje ben en mijn hele leven, en een groot deel van mijn leven, heb geprobeerd om normaal te zijn. Om te voldoen waaraan ik dacht dat ik moest voldoen. Om dat kunstje ook te leren, terwijl ik het gevoel had dat het niet echt lekker met mijzelf liep. Ik moest daar heel hard voor werken, voor sommige dingen. En het is, weet je, en dan heb je reacties, krijg je wel. Wat ik zeg met die agenda. Is toch niet zo moeilijk? Kijk toch gewoon even. En op mijn werk ook, dat doe je zo en dat doe je zo en dat doe je zo, ja. Maar voor mij is dat niet te volgen soms. Die ander kon mij ook niet volgen hoor, dat is de andere kant. Daar ben ik ook heel bewust van.
En mijn omgeving is regelmatig ook gek van mij geworden. Maar dan zit je in dat spanningsveld. En ik dacht, weet je wat zo belangrijk is? Daar vertelt, als we niet oppassen, kan je zo meteen daarop reageren. En dan denk ik, goh, er staat hier ook in de weekbrief. Laten we elkaar ook eens vragen. Hoe werkt het nou voor jou? Wat maakt dat dit jou niet lukt? En ook luister. En je zal elkaar niet altijd begrijpen. Maar als je de tijd neemt om ook eens te luisteren naar diegene die dingen doet op een manier waarvan jij denkt af en toe, ik begrijp hem niet. Misschien dat je dan toch wel iets meer begrip, misschien wat verbinding met elkaar krijgt. En we hebben laten zo een filmpje zien. En daar gaat het over. Dat zijn eigenlijk allemaal vogeltjes die op hun kop hangen. En die hebben een groep gevormd. En op een hele mooie manier geven ze uitbeelding hoe dat voor hun is. Graag. Hi! Right, what's the name of this amazing looking group? We are called Unity. We're all friends in college, so we decided to put this group together to perform a piece called I Will, which is about being told that you can't or you're not enough, and how as a group that we come together and power through that. Lovely. I love that she's giving you the mic and he's like, why are you handing it to me? What's your name, young man? My name's Kieran. Kieran. What would you do if you were to win the money? Would you split it between all of you? We'd have to figure that one out. Or you're just a calculator, darling, divide. Do you think you can win? I certainly hope so. Okay, good luck. The stage is yours. Thank you very much. I have autism. I am 80 years old. People say I can't. I will. No, your mom don't get it, and your dad don't get it, Uncle John don't get it. And you can't tell Grandma 'cause her heart can't take it, and she might not make it. I'm Declan, and labels don't define me. I push the gender boundaries, but don't allow discrimination to change who I am. People stare and say things. They try to label me. They say I can't be who I am. I will. They say don't dare, don't you even go there, cutting off your long hair, you do as you're told. Till you wake up, go put on your makeup, this is just a phase you're gonna outgrow. There's something wrong in the village, Oh, they stare in the village, Oh, there's nothing wrong with you. It's true. There's something wrong with the village, There's something wrong with the village. I'm Steph. I'm Libby. And we are in love. Since we came out, we constantly have eyes on us. For something as simple as holding hands walking down the street. Well, as a male and female can kiss in public, and no one would look twice. They don't want us to show our love. We will. There's nothing wrong with you. It's true. There's something wrong with the village, Something wrong with the village. I'm Junior. Growing up, I was bullied for my love of dance. Dancing makes me feel free and allows me to act out my feelings in a safe place. Bullies ruined this. I was beaten up and called names, all because a boy loved to dance. I'm Kira.
Society has conditioned me to believe that I will never be good enough because of my size, that I will be unsuccessful if I don't change my shape. People say I'll never make it. I will. There's something wrong in the village, in the village. Oh, they stare in the village, in the village. Oh, there's nothing wrong with you. It's true, it's true. There's something wrong with the village, with the village. Something wrong with the village. Our abilities aren't hindered because of our differences. Our talents aren't any less because we are unique. Our worth isn't defined by our diversity. It is not our differences that divide us. It is our inability to recognise, accept, embrace and celebrate those differences. Ja, er is niks mis met jou. Maar ja, dat voel je niet altijd, hè? Wat ik al zei, als je je anders voelt. Ik heb heel lang juist me geprobeerd, wat ik zei, ik was als het ware een chameleon. Dat je iedere keer probeert je aan te passen. En dat heb ik heel lang gedaan. Omdat ik zoekende was, eigenlijk op zoek naar mezelf, maar het niet allemaal wist hoe. En dan ga je allemaal meebewegen. Maar eigenlijk raakte ik steeds verder van mezelf. Waardoor ik die verbinding ook uitging. Met mezelf. En waar ik ook achter kwam, dat ik ook de verbinding uitging met die ander. Want als ik mezelf al niet ontdek, als ik zelf al niet weet helemaal, wie ben ik nou? Wie wil ik zijn? Dan is het ook heel moeilijk in die verbinding. En in die tijd was er nog geen Google. Je zou misschien nu googelen, hoe kom ik in verbinding? Maar dat leer je niet zomaar. En wat ik zo mooi vind aan dit filmpje, is dat ze ervoor gaan staan. Dat ze keuze maken. Dat heb ik ook gedaan. Na mijn scheiding, rond mijn 30ste, toen dacht ik, en nu ga ik het anders doen. Nu ga ik kiezen voor mezelf. Klinkt heel makkelijk. Ik ben er nog steeds mee bezig. Er zijn altijd periodes in je leven. Maar ik heb wel keuzes gemaakt die dicht bij mij lagen. Keuzes waarvan ik het gevoel had, die diep van binnen kwamen, dat ik dacht, dit is de weg. En dit is wat bij mij hoort. En zo heb ik gekozen om bewust alleenstaand moederschap aan te gaan. Zo zijn ook de liefdes die ik in mijn leven had, vallen eigenlijk niet onder normaal. Omdat ze anders zijn. Maar ze hebben mij wel iets van mijzelf geleerd. En ze hebben mij geleerd dat de kleuren van de regenboog ook mij staan. Maar niet omdat ik in een specifiek hokje pas. Maar gewoon omdat ik kleurrijk ben. En zo heb ik iedere keer stukjes teruggevonden van mijzelf. Die maakten om te ontdekken wie wil ik dan zijn. Maar je kan je ook ontzettend eenzaam voelen dan. Want dat is ook de weg, dat hoort er ook vaak bij. Kent iedereen. Je kiest ergens voor, je durft ergens voor te staan, je durft te gaan, wat jonge mensen ook doen. Maar ja, soms delen, met elkaar praten, dan kom je weer bij dat eerste stukje. Word ik dan wel geaccepteerd? Vindt die ander mij dan nog wel aardig? Hoor ik er dan nog bij? Daar zit dat spanningsveld weer. En dat is ook, dat ik had met hoe mijn hoofd werkt, zat er ook hetzelfde. Want dat was dat stukje, dat hoort bij mij. En dat had ik eerst weggedaan. Totdat ik in een training zat en iemand mij vertelde, hoe werkt het nu bij jou? En dat was zo'n openbaring,
Dat ik dus mezelf niet iets moet kwalijk nemen als ik iedere keer last heb met die tijd. Want ik kan wel doen en best. En natuurlijk, er zijn hulpmiddelen, heb ik verteld. Maar het zal nooit mijn talent worden. Maar ik heb andere talenten. En misschien juist daarom heb ik andere talenten. En dat je die kan ontdekken dan. Maar ook, als we naar het vogeltje kijken, die ander heeft ook die talenten. En dat is juist zo mooi. Want je kijkt het beide vanuit een ander perspectief. En als we daar aandacht voor hebben. En als ik wil luisteren. En ook naar die andere. Dat ik begrijp dat die ander niet denkt zoals ik. Of dat die andere het anders ziet dan ik. Dat je dan, want dan kijk je beide. Je moet wel denken zo van de ene kijkt naar boven en de ander kijkt naar beneden. En samen heb je een prachtig perspectief. En als ik hierbij blij blijf. En de ander ook, dan vind je ook die verbinding. En dat is wat ik heb geleerd. En dat is waar ik ook mee bezig wil blijven. Dat je dat contact, dat je die verbinding hebt. En wat het meest belangrijke daar ook in is, dat er mensen zijn die van je houden. Dat er vrienden zijn die in jou geloven. En die weten dat jij het kan. Dat mogen zien. We hebben per ongeluk de wereld, die zijn wij vergeten. Dat was zuster Masselman haar eigenheid. Dus graag vriendschap. Ja. Praktisch voorbeeld. Ja. En die altijd van
Dank. Wat een verlangen spreekt daaruit, hè? Over een vriend willen zijn. En ik denk, ja, dat wil ik ook. En dat, weet u, de meeste van u heb ik nog nooit ontmoet. En thuis zitten zoveel mensen waarvan ik niet eens weet wie er allemaal zijn. En daar ken ik 90% niet van, denk ik, of misschien wel meer. En toch voel ik dat vriend willen zijn. En dan zingen jullie, die je missers niet onthoudt. En dan komen de problemen. Want ja, dat vind ik lastig. Want ik zeg toch maar gewoon Judith. Zuster Masselman, Judith, die zegt dan van ja, ik ben anders. Maar dat vind ik wel lastig, die andersheid. Niet van haar per se, want wij hebben het er wel over. Maar wij hebben een caravan staan in de Weerribben met de kano erachter. Daar zijn we vrijdag heen gegaan. We komen aan. En er zit een enorme groep mensen. Al van boten, allemaal boten verzameld. En die zitten daar. En het bier staat overal. En ze praten al te hard om 1:04. Want ik wil graag daar rust. En ik wil me voorbereiden op de dienst. En ik wil gewoon de vogels horen. Nou, dan kriebelt het hier al. En het werd alsmaar erger. En ze lieten hun honden loslaten, terwijl onze honden aan de riem zitten. Ze hadden muziek aan, wat ik ook helemaal niet vind passen midden in de natuur. En tot overmaat van ramp gebruikten ze de bosjes achter onze caravan als toilet. Dan houdt het gewoon op. Ik kan het nog voelen. Hoe ik me daarover opwind. Maar dat is eenmalig gedrag, gok ik. Maar weet u, dat is het momentum. Een groep mensen bij elkaar, drank, plezier. Dan denk ik nog van oké, dat is een keer, dat overkomt je een keer en dat heeft te maken met mijn onverdraagzaamheid. Maar er zijn ook wel gedragingen waarvan ik denk, die zijn misschien wel wat structureler. Bij ons stond in de krant van de week een krantenkop over mensen met een lichtverstandelijke beperking die in Baren wonen en dan werken bij winkels en bedrijven in het dorp. En daar stond boven, zij werken mee in de echte wereld. Is hun wereld dan niet echt? En is mijn wereld, waar iedereen betaald werk heeft of zo, dan de enige echte wereld? Wat is dit voor mensbeeld? En toen ik ruim 20 jaar geleden mijn man ontmoette, ik was docent op een school en hij was daar leerling in de herscholing, dus hij was al volwassen. En mijn man is slechtziend en dat was een school voor blinden en slechtzienden, dus daar werkten ook allemaal mensen die daar mee te maken hadden. En wij werden verliefd, dus dat moest natuurlijk op enig moment met de collega's gedeeld worden. Zegt een van de collega's, Annemarieke, jij kunt toch wel wat beters krijgen? En dat zei hij over de man waarvan ik dacht, jij bent de liefde van mijn leven. En dat vind ik het ingewikkelde. Als mensen een soort mensbeeld hebben, wat zo niet past bij mijn geloof. Bij hoe ik naar mensen wil kijken. Dan wordt het echt ingewikkeld. En het is natuurlijk ook zo dat ik mezelf als norm neem. En broeder Jan Knecht, hier in ons midden, die schreef in 2003 een column in de Stroom. En daar schreef hij over dat hij toch wel de meest normale van zijn kennissenkring was. Dat weet u, nou u kent hem hè, maar dan weet u dat vast. En hij schrijft daar bijvoorbeeld in van ja, het is toch heel normaal dat je sperziebonen lekkerder vindt dan spruitjes. Nou, daar heb je het al hè. Hij schreef ook van, wat ik niet normaal vind, is dat mensen hun autogordel pas omdoen als ze een politieauto in de buurt zien. Dat is wel interessant, het is 2003, hè? Er is volgens mij toch wel echt wel wat veranderd. Ik denk dat eigenlijk, dat we dat niet meer meemaken, dat mensen hun gordel niet dragen.
En hij zei ook dat hij het heel normaal vindt dat je erkenning en respect hebt voor degene die met passie en toewijding een eredienst verzorgen. Nou, dank daarvoor. Dat vind ik ook normaal. En voor alles wat er gebeurt om hier, voor jonge mensen die zingen, voor oudere mensen die zingen, voor mensen die reizen om hier te komen, dat je daar erkenning en respect voor opbrengt. Die de moeite nemen om op een Oostenrijks balkon de dienst aan te zetten. Dat is fantastisch. Maar ook dat het niet normaal is om mensen te kleineren. U voelt het verschil, hè? En dan eindigt hij met: omgaan met verschillen is voor mij als normaal mens veel moeilijker dan voor al die anderen. Want zij zijn tenslotte al anders. En weet u, zo simpel en zo complex is het ook voor mij. En dan lees ik de weekbrief en dan lees ik hem ook verder voor. Antropologe Jitske Kramer stelt in haar TEDx-lezing een aantal vragen over diversiteit. Waarom doen mensen de dingen zoals zij ze doen? Waarom is wat hier normaal is ergens anders niet normaal? Hoe kan het dat we elkaar het leven zuur maken alleen maar vanwege een beetje anders zijn en denken? Volgens haar is er één ding dat we met stelligheid kunnen zeggen. We zijn bijzonder slecht in het omgaan met verschillen. Diversiteit op zich is niet het vraagstuk. Het werkelijke vraagstuk is hoe we ermee omgaan. Kan ik me verplaatsen in die ander? Neem ik nog de moeite om het gesprek aan te gaan om te willen begrijpen waarom iemand doet zoals hij doet? Wil ik de ander als gelijkwaardig zien met ruimte voor eigenheid? En dan moet ik denken aan het plaatje met de vogels die naast elkaar op een draad zitten. Allemaal, behalve één, die hangt ondersteboven. En ik ben snel geneigd om tegen die ene vogel te zeggen: zeg, doe eens normaal. Ga rechtop zitten, dat doen wij ook. Mohammed el-Bashiri schrijft in zijn boek Een Jihad van Liefde: achter alles wat ons verdeelt en scheidt, zijn alle bewoners van deze aarde met elkaar verbonden. Blanken, zwarten, Joden, boeddhisten, moslims en atheïsten. Het is mooi om deel uit te maken van een volk, maar boven alles maken we deel uit van de mensheid. Ieder kind moet voor alles leren dat hij bij deze wereld hoort. Heel graag wil ik oefenen om lenig en flexibel te zijn door net als die ene vogel af en toe ondersteboven te hangen om vanuit een ander gezichtspunt de wereld in te kijken. Wie weet wat er voor moois er dan nog te ontdekken valt. En ik voel me verantwoordelijk om te blijven zoeken naar wat ons verbindt. Met een lieve groet, graag een zuster van u, Christa de Wit. Amen. Ja. Judith zei het, hè? Als je nou eens naar elkaar luistert en elkaar kunt gaan begrijpen, dan wordt het makkelijker. En ik denk inderdaad dat het in de sociale omgang makkelijker wordt. Als je begrijpt waarom mensen dingen doen zoals ze doen. Maar er kwam in de voorbereiding ook één vraag voorbij. Moet ik jou begrijpen om je als mens te accepteren? En het antwoord daarop is nee. Want ook al begrijp ik geen snars van je, of waarom je de dingen doet zoals je ze doet, je bent een medemens. En dat is de essentie. Dus het maakt het makkelijker als ik jou begrijp, en als ik u begrijp, en als ik u begrijp. Maar het is niet aan mij om er een oordeel over te hebben. Ik ben toch niet de norm der dingen? Ik ben toch niet de enige normale? Toch? Of broeder Jan Knecht en ik moeten het samen zijn. Dat kan dan ook, maar dat is toch zo? Ja. En
In het lied Vredesperspectief wordt dat zo mooi bezongen over dat samengaan. Hè? Kunnen we daarnaar luisteren? Dank. Mohammed El-Bashiri, die zegt het ook, hè? Die zegt, wij hebben aan ieder kind te leren dat hij deel is van die wereld. En dat zingt u eigenlijk ook, dat we uit diezelfde oerbron komen. En ik denk dus dat eigenlijk dat onze taak is in het omgaan met die diversiteit. Voor mij is dat een onderliggende opdracht. Jij hebt te zorgen dat de ander uit jou kan ervaren dat hij deel is van die wereld. Dat hij gemaakt is uit sterrenstof. Dat hij uit dezelfde oerbron komt. Dat hij een godsgeschenk is. Ik heb heel lang zo'n sticker van een jongerenconferentie op het toilet gehad, nou op de spiegel, waarop stond, we are all een godsgeschenk. Het was een uitspraak van iemand die dat woord omarmde. Ik ook. En u. En u. Opdat ieder in zijn eigenheid zin en betekenis kan ervaren. Want moet je je voorstellen dat je alsmaar boven op die lijn probeert te klimmen. Dan ben je alleen maar daarmee bezig. Dan ben je niet bezig met te ontdekken wat voor jou betekenisvol en zinvol is. En dan kun je nooit tot je recht komen als mens. En tot recht komen als mens, dat draagt bij aan dat ideaal van een mooiere wereld, van een vreedzaam samengaan, harmonie, perspectief, toekomst. En dat is dus volkomen onafhankelijk wat ik ervan vind. Maar het is waar ik in geloof, daar gaat het over. En in de Pride Week werd er een gedicht gepubliceerd van een jonge dichteres. Ergens in een land wordt een jongetje geboren dat geen jongetje is.
Vergeeft een dochter haar moeder. Vergeet een moeder haar dochter. Leert een grootmoeder de nieuwe voornaam worden van haar kleinkind. Wordt een nieuwe regenboogvlag voor de 3e keer in een jaar opgehangen op dezelfde plek. Is de safe space van een groep doelwit voor een andere. Houdt een koppel elkaars handen alleen maar achter gesloten deuren vast. Ergens in de wereld begon Pride als een protest. Is Pride nog steeds een protest? Is je land en al je herinneringen achterlaten de enige manier om te overleven? Is een mens zonder daar uitleg over te hoeven geven? Soms is vieren het besef dat houden van wie je wilt net zo belangrijk is als houden van wie je bent. Is een X in je paspoort een teken van verandering? Een keuze die niet in twijfel hoeft te worden gebracht en moet niet als schild te worden gedragen. Het gevoel dat ik ergens bij hoor. Als wij nou voelen dat we daarnaar verlangen, als we dat willen, zullen we ons daar dan voor melden? Alsjeblieft. En ik vouw mijn handen en ik sluit mijn ogen, omdat dat de weg naar binnen makkelijker maakt. Om even door me heen te laten gaan waar ik in deze dienst me aan wil verbinden. Dat is het stilstaan bij het verlies van een dierbare jonge vrouw. Die zoveel liefde gaf wat ik zo graag verder wil brengen. Dat is de openhartigheid van een zuster van ons over hoe het is om anders te zijn. En hoe je daar dan mee aan het werk kunt, maar ook wat dat vraagt van haar en van anderen. En ook de muziek die er is, die dan me brengt bij het verlangen om een liefdevol mens te zijn. En wat een groot geluk dat er mensen zijn die zich op dit moment verzamelen om dat met elkaar te delen. Dat steunt en dat voedt me om in mezelf af te dalen en te onderzoeken. Hoe dan? Waar dan? Wat is er nodig? Wat kan ik nog doen om dat te doen? En dan zo rondgaan om dat te bevestigen. Amen. En dan zeg ik tegen u allen hier en iedereen die meekijkt of luistert. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Amen. Als u plaatsneemt, dan vraag ik het mannenkoor om zo meteen eerst rond te gaan en dat u dan het lied Ik wil zingen. Ik wil zingen. Ja, ik moet hier op een lager. Oh, kijk. Zullen we gewoon 4 gaan? Ja, laten we dat maar doen. Ja. Broeder van der Wal, wilt u helpen? Ja? Ja. Ja. Frans, zuster Weber. Ja. Oh. Ja. Dan ga ik helemaal hiervoor staan, denk ik, hè? Ja, dat doe toch wel graag goed hoort, hè? Dus ook mijn voornemen om een liefdevol mens te zijn hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Hè? Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Amen. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nou, en als dan het mannenkoor eerst komt, heel graag.
Oh ja, die moet hier. Dank. Ja, lieve mensen, we zijn aan het einde gekomen van deze viering. En waar we bij elkaar en onszelf naar binnen mochten kijken. En waar u uit meeneemt in uw hart wat voor u van dienst kan zijn om de mens te zijn die u wilt zijn. Nou, als we zo mogen afsluiten en als u zichzelf dan wil beopdrachten om te doen wat bij u past, op de plek waar u bent, dan dank ik u heel hartelijk voor uw aandacht, grote concentratie, de voorbereidingen, de prachtige muziek. En dan sluiten we hiermee ook de livestream af van alle mensen thuis. Ik wens u een hele goede dag. En voor u geldt natuurlijk helemaal hetzelfde. Dank dat u erbij wilde zijn. En als u afsluit, dan zingen wij hier nog een lied. En ik denk dat het misschien dan ook wel heel mooi is dat we nog naar het lied luisteren. Bij de wereld, dat zijn wij, want dat hebben jullie tenslotte ingestudeerd. Dus, maar dan kan de stream afgesloten worden. Wel thuis en tot de volgende keer.